Goedenavond, welkom deze zaterdagavond. Straks blikken we terug op het nieuws van deze week en het weekoverzicht. Maar nu eerst het nieuws van vandaag. Thomas Boudat heeft de wielerwedstrijd ZLM Tour om de Ariaan de Schipper trofee in Goes gewonnen. De renner uit Frankrijk was na een wedstrijd van 177 kilometer met start en finish in Goes de snelste. 158 renners gingen op de grote markt in Goes van start. De ZLM Tour telt mee voor de UCI Nations Cup. Dat is een reeks wedstrijden waaraan de beste wielrenners tot 23 jaar meedoen. De ZLM Tour is de enige Nederlandse wedstrijd in die Nations Cup. Vorig jaar reed Brian van Goetem uit Sluiskil als enige Zeeuw mee. Dit jaar was de Zeeuwse hoop gevestigd op Davy Gunst uit Ierseke. Maar die werd door bondscoach Frank Pennings niet geselecteerd. Geen Zeeuwen dus. Wel deze kopgroep van 10 renners met de uiteindelijke winnaar Boudat met nummer 11. In een extra tv-uitzending kunt u vanaf 8 uur kijken naar een uitgebreide samenvatting van deze wedstrijd. Een recordaantal van 650 atleten ging vanmorgen van start in de 6e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. En het parcours is ten opzichte van vorig jaar weer omgedraaid, dus is de start op de markt in Hulst en ligt de finish in Terneuzen. Huub van Noorden uit Goes heeft er zin in en loopt al in de eerste kilometer weg bij de rest van het veld. Van Noorden was in oktober nog de sterkste in de Zeeuwse kustmarathon. En ook bij de dames is er één die het initiatief neemt. Favoriete Ilonka van den Hengel uit Woudenberg neemt gelijk een flinke voorsprong. Terug naar de mannen, waar Erwin Harmers en voor hem Sebastian Sletterer op jacht gaan naar Van Noorden. Ze liepen allebei afgelopen zondag nog de marathon van Rotterdam en nu dus weer in eigen provincie. Dit groepje met sterke lopers als Remy van Zeur, Rick Wolswinkel en Wim Nieuwland heeft al gelijk een paar minuten achterstand en zal dat niet meer goed maken. Van Noorden blijft tempo maken en zijn voorsprong is halverwege de marathon ongeveer een minuut, maar daarna komt bij hem de klad erin. Sletteren komt snel dichterbij en kan Van Noorden na zo'n 25 kilometer al zien. En Sletteren gaat erop en erover, want na 35 kilometer heeft hij zelf zo'n anderhalve minuut voorsprong. Erwin Harmers gaat nog op jacht naar Van Noorden in de strijd om de tweede plaats, maar van die twee heeft Sletteren geen last meer. Hij wint in een nieuw parcoursrecord van 2 uur 25 minuten en 14 seconden. Op ruim 5 minuten wordt Erwin Harmers tweede, maar nog geen week na de marathon van Rotterdam wint Sebastian Sletterer dus in Terneuzen. Als het een marathon buiten de provincie was geweest, had ik het niet overwogen, maar ja, de Zeeuwse marathon, dat ja, bijna must om mee te doen. Bij de dames wordt ook een parcoursrecord gelopen. Ilonka van den Hengel wint in 3 uur 4 minuten en 32 seconden en heeft meer dan 20 minuten voorsprong op de concurrentie. Snack 77 in Goes heeft de beste friet van Zeeland. Dat schrijft het AD in de jaarlijkse friettest. Snack 77 kreeg als cijfer een 8 en eindigde daarmee op de 34ste plaats. We proberen gewoon een lekkere friet te bakken en dat wordt nu bewezen in de AD-test. Of dat nu echt zoveel anders is dan anderen, ik weet niet. Ja, goed. Ik vind het moeilijk om er wat over te zeggen, laat ik het zo zeggen. Je werk moet je leuk vinden. En als het dan ook nog gezien wordt als liefde voor het vak, dan is het alleen maar een compliment, denk ik. Eigenlijk hoop ik stiekem nog toch een top 10 notering. Maar ja, goed, je ziet dat het allemaal zo dicht bij elkaar zit. Dat het, je moet wel op dat moment wel heel erg goed zijn, wil je echt in de top 10 binnenkomen. Petit Lausanne in IJzendijken scoorde met een 1 het slechtst van Zeeland. Goes heeft een nieuw college met CDA, SGP, ChristenUnie en VVD. In het collegeprogramma is afgesproken dat de supermarkten in Goes de komende 4 jaar minder lang open blijven op zondag. In plaats van op 10 uur gaan de winkels pas om 1 uur open. Daarnaast staat er in het programma dat als één van de twee koffieshops in de stad stopt, dat er geen nieuwe vergunning wordt afgegeven. De drie partijen leveren ieder 1 wethouder. Johannes de Bat voor het CDA, André van der Rees voor SGP, ChristenUnie en Loes Meeuwissen voor de VVD. De nieuwe coalitie in Goes heeft in totaal 14 van de 25 raadzetels. Bijzondere kerkgangers kwamen vanmiddag uit de Sint-Jacobskerk in Vlissingen. Er werd nagespeeld hoe de Vlissingers zich op Paaszondag in 1572 bevrijden van de Spanjaarden. De pastoor riep toen op tot verzet.
De stoet verklede mensen vertrok richting Bellamy Park. Burgemeester Letty Demmers, niet verkleed, loste een kanonschot. En daarmee werd gelijk het startsein gegeven voor het toeristisch seizoen. Nog de hele middag werd in Vlissingen gevierd dat de Spanjaarden zo'n 450 jaar geleden werden verdreven. Record Store Day. Een dag waarop wereldwijd de onafhankelijke platenzaken vieren dat ze bestaan. Zoals hier in dit piepkleine winkeltje in Zierikzee, waar ze tegen de stroom in steeds vaker weer ouderwets vinyl verkopen. Mensen kopen steeds meer vinyl. Ze zijn eigenlijk allemaal een beetje teruggekomen op de cd's en zeker op de iPodjes. LP's klinken veel mooier. De spettetjes erin soms, het is de nostalgie denk ik. Allerlei muzikanten toeren tijdens Record Store Day door heel Nederland om te spelen in die platenzaken. En voor deze Zeeuw was Zierikzee een mooi startpunt. In mijn enthousiasme had ik ja gezegd en nu zie ik dat ik in Zierikzee begin en eindig in Deventer. Ik heb mijn gitaarkoffer bij me, waar mijn gitaar natuurlijk in zit. Die leg ik gewoon open en dan heb ik misschien mijn benzinegeld er vandaag nog uit, hopelijk. Als je moet kiezen tussen een cd en een LP, wat wordt het dan? Ik zou altijd voor de LP gaan. Dan heb je gewoon wat echt in je handen. En het geluid is ook echt supermooi en het lijkt wel of het meer leeft. En na een paar liedjes en wat signeerwerk, door naar de volgende platenzaak in Gouda. Het was een prachtige lentedag vandaag, zo in de aanloop naar Pasen, met veel ruimte voor de zon, ook al trokken vanochtend wat wolkenvelden voorbij. Vanuit het oosten komt er steeds meer bewolking op ons af en dat levert tijdens Pasen ook een paar buien op. Tot die tijd blijft het droog, met vanavond de komende nacht wolkenvelden afgewisseld, ook nog met brede opklaringen en de laagste temperatuur een graad of 9 in Zeeuws-Vlaanderen, met nog een stevige wind uit het noordoosten. Morgen waait de wind wat meer uit een oostelijke richting, is aflandig dus. Ook temperaturen op de stranden lopen op naar zo'n 16 of 17 graden. Elders in de provincie wordt het een graad of 18 zelfs. Met wolkenvelden, zon en in de loop van de middag kunnen ook een paar buien ontstaan. Plaatselijk een enkele plensbui. En ook op de tweede paasdag blijft het niet overal droog, net als de dagen daarna. Een beetje wisselvallig, maar ook ruimte voor de zon. En de temperaturen die blijven hoog met niet al te veel wind. En tot zover het nieuws. Ik ben zo bij u terug met het weekoverzicht. Heeft u tips? Bel ons of mail.